een zwaar sollicitatieproces gehad. Ja. Toen ben ik bij de baas van Aldi. Ik zeg, herkent Geer en dan gooi je manager op het eerste gezicht. Of moet ik nog een keer binnenkomen? Hij zegt, Ben Burstoe. Ik zeg, ik ben Albert Heijn. Hij zegt, het is zo. Hij zegt, ja, ik ben hier Albert Heijn van een grote filiaal. Hij zegt, dan waarom zou ik dicht moeten aannemen? Zeg, klinkt het niet geweldig in oren als toen kunt zeggen dat ze baas was van Aldi en baas van Albert Heijn. Hij zegt, we zoeken immers die niet bang is om te werken en nooit krank is. Zeg, moest ze niet aannemen? Ga het niet zoeken. We zullen het eerst een tas koffie drinken zetten met een lekker keusje erbij. Wat wil ze in de koffie? Zegt Viagra-poeier. Viagra-poeier zetten in de koffie, waarom dan? Zeg, dat wordt niet keusje, dit slap als ik het doe stoppen. Dames en heren, vergun nu voor de tweede buurtering, daar wachten we op, dit zit nog achterkant. En ik wil ook een keer een hartelijk applaus hebben voor de even wachten ben. Thomas B. trots op die opzoener van de kant van het restaurant. En hoe heet die? Ja, zit die Kees van Dinges. Oh, zit die. Dat is de leuke, die heb ik nog een half jaar gehad. Nee, maar in zo'n ziekenhuis zijn van allemaal gemengde kamers. Niet te geloven, we lagen met 9 man op de kamer, onder 3 vrouwen. We hebben ons kapot gelachen, lol gehad. Was er een bij, die was net geopereerd, die kwam niet meer bij. In de munt hebben ze pas een paar weken geleden heel veel reclame gemaakt. Oost-West als best. En bij ons op de kamer lag een vrouw die kon zwetsen, die protte door de neus, ja, haar mond al versleten. Goed stappen. Gewoon stappen.
Maar wat is nu eigenlijk het geheim van die succes? Zeg, nou, ik zeg voor iedere wedstrijd eindig me altijd 4 dikke unnen. Ik zeg, dan heb ik de ganse dag de wind vanaf. En joh, maar zeg, dat kan toch nooit geheim blijven? Zeg, nee, dat klopt. Zeg, het peloton heeft er een rondje naast vervolgen. Dus zeg, als ik het goed begreep, worden het allemaal overwinningen met een luchtje na. Zeg, nee, zeg, het was gewoon doelsinstinct. Zeg, wat ze hebben tegen mij gezegd. Als ze prof wil zweren, moet ze er wel verlopen. Zeg, ze fietsen al lang. Ja, ik zit vandaag niet vieren, hè. Zeg, de veuren heb ik altijd brommen gereden. Jongens, zegt er, nu wil ik die intelligentiënstest zetten. Nu stel, zegt er zitten 3 renners in de kopgroep. De middelste renner heet Rob. Wie heet die andere 2? Ik zeg, dat weet ik. Zeg, dat is voorop en achterop. Met de jeugd tegenwoordig moet alles wat cool, gaaf of vet zijn, waar of niet, hè? Toch? Er is geen één frietent in heel Eindhoven die vetter is dan die van ons. Bij ons is alles vet. Alles. De ramen, de kozijnen, de gordijnen, ons truus. Ons truus ook, ja, dat wordt niet echt hoor. Ons truus ook, ja. Een paar maanden geleden had ze erover te gaan afvallen, hè. Afvallen, ik zeg, dan moet ik in mijn misverkiezing meedoen. Mijn misverkiezing, helpt dat dan? Zeg, ik weet zeker als eerste afvalt. Ja. Ja, nou is ze op dieet, ons truus, hè. Ze is op dieet, dat vind ik trouwens een rare naam. Weet je niet van mensen die moeten afvallen? Hè? Dieet. Stom woord, vind je niet? Stom woord, hè? Dieet, nee. Stom woord, vind ik. Maar goed, ze is op dieet, ons truus. Kom ik van de week thuis, je me dan door een 6 kop eieren in de pan leggen. 6 kop eieren, 12 eieren in de pan, die zwommen in het vet. Die konden niet met de voet in de grond hardgeven. Die zwommen in het vet. Echt, jongen. Ik zeg tegen de truus, ik dacht dat jij dieet waard. Ja, zegt het is ook, maar dat heb ik al op. Truus, ik heb ze leren kennen via een tv-programma als Truus, hè? Vriend, boer, zoekt vrouw. En dan moet het best Truus een nieuwe jurk moet gaan kopen bij de Sena. Dat is ook een avontuur, weet je? Best Truus een nieuwe jurk kopen bij de Sena. Les waren we bij de Sena. Kunst me door dat badkamertje uit, weet je wel? Die gaat voor die grote spiegel staan, die bekijkt zijn eigen zo eens.
zeg maar, maakt die jurk mij niet dik? Ik zeg, jij maakt die jurk dik. Ze vroegen me wel eens soms, waar staat die R voor? Jeerke R. de Vries. Nou, dat zal ik goed zeggen, dat staat voor de Vries. En ik heb een nieuws voor de misdaad. Want ik ruik meteen als een zaakje stinkt. Want daar stond ik in de sauna. En er stond er tegenover mij een man. En volgens mij was het in een berg. En die kende ik als in een puinzak. En even later kwam er langs mij zo'n Romeins vrouwtje zitten. Zo'n madammeke, zo'n prostituee. En ik rook het te dieren. Zweervuur. Geen komt uit Amsterdam. En die left op de wallen. Hoe jij dat weet, hè? Ik zeg, dat kan ik zien aan een oorgen. Of hem precies te zien onder een oorgen. Een vapper geïnstalleerd. De vapper. De vapper, ja. Dat is de volautomatische poepeltrein is dat. En dat je niet eens hoeft met de hand niet meer aan te komen. Hè. Als je klaar bent te duwen op die knop, dan krijg
net de eerste kletsko, wat zo in mijn beeld had. Dan kunt er een ermke omhoog zo. Dan heb ik een wc-boorslok gemonteerd. Die heb ik aangesloten op een ruiterwisselmotor. Die gaat dan 15 keer zo door die Grand Canyon heen. Op de maat van de schöne blauwe Donau. Ja. La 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 la. Pam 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 pam. Dan doet hij naspuren. En grondig naspuren, hartstikke fijn ook. En dan wordt alles keurig met je dreug gefeund. En dan goed dreug, geen half werk. Hè? Nee, we zullen de schilders feun. Die sproeit mee alle overtollige haargroeien weg. Hè? Nee, ik zal het zeggen, als je bij mij naar de wc bent geweest, dan heb je geen gras meer in de sloot. Ja, en tenslotte krijg ik nog wat talkpoeiers zo in de wel. Talkpoeier in de brievenbus, hè? In de kakkerspoor, ja. Dat is toch luxe, dat is toch luxe, dat is toch luxe wc, een luxe camping, hè? Maar wacht. Ik heb er even bij. Een vapper. Ik zal het even demonstreren, dat is toch makkelijker dat ik erover praat. Wel hoor. Ja. Ik zal hem eens demonstreren. Hier is hij, de vapper. De vapper. Komt hij aan. Wacht, maar dan lijkt me dat wel mooi eigenlijk, want dan zie ik. Oh, je kent hem al, ben nog bij ons geweest. Een trouwe klant, hè. Dan zing ik van la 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 diam. En dan doen jullie pam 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 pam. Is dat goed? Komt hier, hè, de vapper, hè, demonstratie. Hè. Ja la la la